Zaterdagavond werden de aftrap gegeven voor Movember Remun. Middels een ludieke sponsorloop bij café Even Shoppen vraagt de organisatie aandacht voor prostaatkanker. In heel Nederland laat men deze maand de snor staan en ook op de Zwartbroekstraat in Remun zat de stemming er al goed in zaterdagavond. We zijn bijna de Movemberloop ten einde. En dan gaan we vandaag de prijsuitreiking doen. Het is een gigantisch succes. Ik weet nog niet wie we even op hebben gehad, maar dat is een aanzienlijk bedrag. Er is toch één mevrouw aan het lopen. En die heeft 20 rondjes gelopen al, Olaf. 20 rondjes. Die is niet te stoppen. Die is niet te stoppen en ik weet niet wat die gaat doen, maar eerder rondje is 610 meter. Dat is een aardig stuk. Dus dat zijn, het gaat richting 13 kilometer, 14 kilometer. Dat was flink aangemoedigd. Ja, maar we willen eigenlijk dat het stopt, want we moeten dadelijk aan de snorkelquiz beginnen om 9:30. Dus douchen en door. Kijk of we hem kunnen tegenhouden. Ja, wellicht. Volgens mij gaan ze nog wel een paar rondjes door kunnen gaan. Misschien wel, ja. Hoeveel hebben ze er op zijn getal? 21. Netjes, hè? Ja, dank u. Dat is per rondje gesponsord naar me gaan. Ja, Hoeveel geld hebben ze opgehaald? ongeveer 650 euro. Netjes. Ja. Ik heb gecollecteerd bij Skunk. Heel veel binnengehaald. Bij de lokale frietent. En 29 november wil ik heel graag een snor afscheren bij de hoogste bieder. Maar ik zit op 56 euro. De loop is wel voor het eerst, maar vorig jaar ook met gedaan. Maar dan met de quiz en de tombola en dat soort dingen. Ja. En het belangrijkste, de snor laten groeien. Hè? Dus snel laten groeien, inderdaad. Zei je de minste vorig jaar? Ja, dat zag inderdaad heel vreemd uit. Ik heb op een gegeven moment maar bij als je laten groeien, dan zag het ietsje beter uit. Maar vandaag ook nog niet geschoren. Dus kijken wat op het einde van deze maand geeft. Dus als mensen die binnenkort met volle snor zijn, dan weten ze waarom. Ja, dat weet je waarom. Ja, doen ik in november met. Ja, heel trots. Ja, zeker. Ja, ja. Succes. Dankjewel.